There's been another mass shooting in America, where 2 students opened fire on their classmates. I send my sympathy to the families of those murdered in Omaha, Nebraska yesterday. The horrific shooting in Sutherland Springs, Texas. Ongeveer elke dag vindt in de Verenigde Staten een schietpartij plaats waarbij 4 of meer doden vallen. Het land heeft niet alleen soepele wapenwetten, je kunt ze ook nog eens eenvoudig omzeilen. Once again, innocent people were killed in part because someone who wanted to inflict harm had no trouble getting their hands on a gun. Aangezien een goed geregelde militie nodig is voor de veiligheid van een vrije staat, zal geen inbreuk worden gemaakt op het recht van het volk om wapens te bezitten en te dragen. Deze zin uit 1791 is nog altijd bepalend als het gaat om wapenbezit in Amerika. Zeker de laatste decennia is veel debat gevoerd over hoe het tweede amendement van de grondwet moet worden geïnterpreteerd. Want hoe zit het met die militie? En hebben individuen eigenlijk wel het recht om een wapen te bezitten? Ja, bepaalde het Hoge Rechtshof in 2008. Maar ook, dat recht is niet oneindig. De overheid mag beperkingen opleggen en doet dat ook. Zo geldt sinds 1986 een federale wet, die dus in heel Amerika geldt, die nieuwe automatische wapens verbiedt. Alleen oudere modellen mogen onder strikte voorwaarden nog worden gekocht. Ook mag je geen wapens kopen als je onder de 18 bent. En tot je 21ste alleen geweren die vaak voor jacht of sport worden gebruikt. En niet iedereen loopt zomaar met een wapen weg uit de winkel. Bent u ooit veroordeeld voor een misdrijf? Bent u ooit opgenomen in een psychiatrische inrichting? Dit soort vragen moet je beantwoorden. Daarna belt de winkel de FBI. Die controleert of de koper bijvoorbeeld crimineel, geestesziek, drugsgebruiker of illegaal is. Maar de registratie is lang niet altijd op orde. En er is te weinig personeel om de aanvragen te kunnen verwerken. Als er na 3 dagen geen antwoord is, mag de winkel het wapen gewoon verkopen. Minder dan 1% van de kopers wordt geweigerd. En er is een manier om er onderuit te komen. Want als je koopt van buren, familieleden of via het internet, is onderzoek niet verplicht. Zo kunnen ook minderjarigen aan wapens komen. Een vader die zijn kind een pistool of geweer geeft? In veel staten is het niet verboden. Andere staten zijn wel strenger. Zo worden inwoners van andere staten, zoals New York en Pennsylvania, ook gecontroleerd als ze geweren kopen op vuurwapenshows of via particulieren. In Las Vegas, Nevada, waar een schutter in oktober 2017 58 bezoekers van een muziekfestival om het leven bracht, zijn de regels een stuk minder streng. Daar oordeelde een rechter in 2016 dat onderzoek bij particuliere of digitale aanschaf niet haalbaar is. Ook semi-automatische vuurwapens zijn in Nevada en veel andere staten gewoon legaal. Pogingen om het wapenbezit verder te beperken lopen bijna altijd stuk. De NRA, de machtige en rijke lobbyorganisatie van Amerikaanse wapenbezitters, heeft veel politici in de tang. Zelfs een voorstel om geen wapens meer te verkopen aan terrorismeverdachten werd verworpen. Voorstanders van beperkingen zeggen vaak niet aan het recht op wapenbezit te willen tornen. Het gaat ze alleen om sommige wapens en betere controles. Zo ook de ouders van de kinderen die in 2012 werden doodgeschoten op basisschool Sandy Hook. Zij proberen de fabrikant van de AR-15 waarmee dader Adam Lanza tekeer ging aansprakelijk te stellen. Ze vinden het onverantwoord dat fabrikanten semi-automatische wapens aan gewone burgers verkopen, terwijl soldaten daar een speciale training voor nodig hebben. Ook de fabrikanten van zogeheten bumpstocks zijn aangeklaagd. Dit keer namens de slachtoffers van het bloedbad in Las Vegas. Bumpstocks zijn opzetstukken waarmee semi-automatische wapens in feite volautomatisch worden. Zelfs een aantal republikeinse politici steunt dit verbod. Maar niet verrassend, de NRA verzet zich steeds tegen concrete voorstellen. Pas op met concessies, waarschuwt de organisatie, want tegenstanders willen altijd meer. En na iedere schietpartij klinkt weer dit argument: brave burgers moeten wapens kunnen dragen om onverlaten te stoppen. En dat gebeurt soms ook. Zo werd de dader van de schietpartij in een kerk in Sutherland Springs, Texas, beschoten door een burger. Voorstanders van het beperken van wapenbezit zetten daar weer hele andere feiten tegenover. Van alle ontwikkelde landen heeft Amerika veruit de soepelste wapenwetten. En veruit de meeste slachtoffers door vuurwapens. Fortunately, somebody else had a gun that was shooting in the opposite direction. Otherwise, it would have been as bad as it was. It would have been much worse.